De businessclub voor mij betekent een stuk gezelligheid, gecombineerd met een stukje zakelijkheid. En ik denk dat het een hele mooie manier is op een vrijblijvende manier kennis te maken met verschillende mensen. Ik ben lid geworden en omdat het hartstikke leuk is, er wordt veel georganiseerd. Het zit bij de hockeyclub, is natuurlijk ook geïntegreerd wat leuk is. En je bent gewoon als, onder alle ondernemers, voel ik me redelijk goed thuis. Dus hartstikke leuk. De businessclub voor mij is leuke mensen, hoop gezelligheid, netwerken, altijd nieuwe contacten doen. En wie weet hij de zaken ook eens uit. Het is een mogelijkheid om met meerdere mensen te spreken en ook te horen wat mensen doen, wat mensen beweegt. En om te kijken of er zakelijk een samenwerking kan plaatsvinden. In een hele ontspannen sfeer. Ik denk dat het stukje interactieve tussen de verschillende mensen, het netwerken, dat is een hele belangrijke factor denk ik ook in de businessclub. Ik ben net 2 maanden lid, maar ik zie nu al hoe snel over en weer aan tafel allerlei informatie overgegeven wordt. Ik denk dat dat een van de belangrijke factoren is van de businessclub. Speciaal zijn dus dit soort evenementen. Dat je bijvoorbeeld evenementen hebt van in de zomer is het golf in de achtertuinen. Het leukste vind ik toch wel het golftoernooi door de tuin heen. Dat is altijd wel een mooie, hilarische partij, zal ik maar zeggen. Nou, wat ik leuk vind om van veel mensen terug te horen is dat ze de activiteiten heel leuk vinden, interessant, net even anders. En dat proberen we ook iedere keer weer voor elkaar te krijgen. Dat we ook op een specifieke manier met de mensen communiceren. En je krijgt een uitnodiging en je kan een heel simpel reply-e-mailtje sturen van ik ben erbij of ik ben er niet bij. Buiten dat het leuk is om hier van die evenementen gebruik te maken, is het natuurlijk heel leuk om mensen te leren kennen. Nou, dat gaat hier gewoon heel erg goed. En dat is voor mij echt wel een meerwaarde. En wat ik ook leuk vind is dat er steeds meer mensen bij komen. Dus dat je iedere keer wel weer nieuwe contacten opdoet. Nou, we hebben eigenlijk heel veel lol in om het te organiseren. En we merken dat er ook heel veel respons is vanuit de leden die nu hier bij ons zijn. En we krijgen steeds meer aanwas. Want we organiseren evenementen waarbij mensen weer friends, bekenden mee kunnen nemen om te kijken of ze het interessant vinden. En daaruit krijgen we weer nieuwe leden. Dus het groeit langzaam door. Leuke mensen, leuke contacten. En het is wel een goed gevoel bij de businessclub.